Ja. Een light verse over een krachtige meid. Jong geleerd. Fietsen leren is niet niets. Voor de kleine meid een hele klus. Wiebelend op haar kinderfiets. Met daarachter grote zus. Slingert ze langs kuilen, tegels scheef en drempels hoog. Valt ze soms haar builen, houdt ze dan toch droog. Jaren later balancerend op haar skateboard door de lucht. Zo steeds verder lerend, zonder zelfs een diepe zucht. Om er heen wat stoere knullen uit hun mond luid geschreeuw. Willen hier haar ruimte vullen. Veel gebrul, maar weinig leeuw. Stilletjes sport ze nu naar later. Stapt dan over op een grote plank. Aan de rand van het golvend water. Luisterend naar het klotsen en de klank van meeuwen. Krijsend om haar koppie. Gaat ze op de branding van de zee. Roept naar vogels. Dit is toppie. En de wind roept met haar mee. Zo flirt ze met de elementen. Beweegt zich soepel en heel snel, voorbij de mannen, kerels en de venten, in haar strakke rubbervel. En dan over een oudere vrouw, die ook nog een stukje kracht laat zien, vind ik, sinds haar brein. Sinds haar brein niet meer zo werkt zoals het zou moeten, haar voeten zoekend een weg lijken te gaan. Haar bestaan dat wankelt naar het einde van een pad en het ze dan met het leven heeft gehad. Haar adem een halt wordt toegeroepen. Beweegt ze zich voorzichtiger voort over stoepen, over nog te begane paden en wordt het een raden naar wat haar wellicht nog te wachten staat. Al gaat ze achteruit en stuit ze soms weer op een onbegrijpelijk wetenswaardigheidje, heeft ze het even niet op een rijtje. Ze haalt eruit wat eruit te halen is. En kijkt niet alleen, maar naar het gemis van leeftijdgenoten die haar al ontvallen zijn. Ze weet, ouderdom komt met gebreken, maar zij heeft nog zin, wil nog het een en ander bekijken en houdt het nog niet voor bekeken. En soms kan je als vrouw in de liefde ook wat twijfelen. Dat is ook krachtig, vind ik. Wat te doen. Wat te doen, wat te laten. Wordt het een praten, wordt het een zwijgen, de zenuwen krijgen, de stilte doorbreken. Wordt het bekijken of is het bekeken? Een stapje vooruit, een stapje terug. Gaat het te langzaam, gaat het te vlug? Spontaan erop af, op de rug toekeren. Dan erbij zweren, niets beweren. Tonen van lef, wordt het een klef, wordt het een schrik? Is er een klik, valt het te sturen of blijft het een turen? Handen wringen, niet af te dwingen. Is er een hopen, laat het maar open. De tijd zal het leren, wordt het bezeren of zitten op rozen, omdat er voor een ja is gekozen. Yeah.